Met name Haarlem en Frenscher nog maar 3 plakken dat de toekomst van het plaatselijk zwembad vaststiert. Vooral om gemeenten bezuinigen moeten. Ik heb zelf het gevoel dat deze gemeente net met eeuwige leven heeft. En dan moet je denken van moet je toch zien in regionaal verband. En in regionaal verband in Noordwest binnen er alternatieven. Dat zei wethouder Twerda, begin het hier over Blomketerp in Frenscher. Krekelijk als de Frosk is ook dit zwembad op het laatste moment redden. Toch gaat het Nationaal Platform Zwembaden grote zwaar over de bezuinigingsdriften van gemeenten. Want van de 800 openbare zwembaden in Nederland dreigen er 50 koppen onder te gaan vanwege een gebrek aan geld. Zwembaden kosten geld. Hè. Of je nu praat over gemeentelijke zwembaden of privaat geëxploiteerde zwembaden, er gaat altijd gemeenschapsgeld bij. En zwembaden moeten waarde toevoegen aan de maatschappij. Op het moment dat een zwembad het niet doet, dan krijg je ook het idee dat je zegt van ja, waar doen we het eigenlijk voor? De Welle in Drachten is een voorbeeld van het zwembad dat het wel goed gaat. In het hier komen er goed 350.000 mensen naar de vlier. Maar ook de Welle had financieel drege tijden aan. In 2007 is daarom gekozen voor een meer bedrijfsmatige aanpak. We gaan klanten en er zijn eigenlijk 2 soorten. De ene is de gemeente, onze grootste klant, en de andere klant komt hier terug de vaart door. En we zijn daar goed aan het analyseren best. Wat wil nou eigenlijk de gemeente en wat wil eigenlijk de klant die binnenkomt. En daarmee hebben we eigenlijk de bedrijfsvoering een slag omdienen. We zijn van een medewerkersgerichte organisatie overgang naar een klantgerichte organisatie. Zwembaden zoals het zwembad waar we hier vandaag zijn, voegen waarde toe door zich op verschillende doelgroepen te richten. Chronisch zieken hebben hun eigen activiteiten hier. Schoolzwemmen wordt hier nog aangeboden. En dat zijn activiteiten waarmee je kunt zeggen van ja, het is voor alle leeftijden van belang.